Pascal de Vries, Vos van de Zoupense in Grevenbeek, maar ik moet zeggen in de volksmond Beek. En Frank Hermans, voorzitter en erevors. Ja. De 11e van de 11e hebben we inmiddels achter de rug. En wat me opviel bij de 11e van de 11e, dan is hij in Beek, de Sint-Maarten optocht. Maar de opening van het vastelavondseizoen, een vergadering. Vertel. Een combinatie van, hè, natuurlijk de Sint-Maarten, traditiegetrouw doen we dat ook, samen met de show. En ja, het duidt mij bijzonder goed om toch hier jaar weer zoveel kinderen met de ouders te zien, met de opa's en oma's, die wat mettrekken in deze Sint-Maarten. Dan gaan we naar het plein, naar Oshoes, de Zoupense tempel, waar ook het Zoupense beeldje staat. En dan doen we weer ook officieel de vastelavond hier in Beek openen met het hijsen van de vlag door onze prins, samen met ons hofkapel. Dan wordt Beek blijft Beek gespeeld. En dan is ook officieel de vastelavond in Beek geopend. En wie ze juist zei, aansluiten is dan s'avonds altijd op de 11e van de 11e ook onze jaarvergadering van de vereniging. Waar we ook met ons seizoen openen. En dat is eigenlijk de opening van de vastelavond in Beek. Ja. Sorry, ik moet even hosten. Dat kunnen we zo last van de kerel. Maar goed, het is ook een foto waar al die deftige heren aan een tafel zitten. De vergadering hier achter in de zaal. Toch vond ik het bijzonder. Dit is al sinds de oprichting. Ik heb hier een boekje van. Ja, oké, maar ik laat het ook vertellen. Ja, maar sinds de oprichting is eigenlijk al besloten om de jaarvergadering te houden samen als Sint Maarten is. Maar vroeger was dat niet op de 11e van de 11e, maar weer hebben toen jaren later, nog een jaar of 10, 11, hebben we gezegd van waarom houden we de Sint Maarten niet? We gaan altijd op de 11e van de 11e, niet de vrije chauffeur. We gaan de 11e van de 11e, dan houden we Sint Maarten. Dan houden we ook een vast behalve als er in het weekend valt. Dan is het op een zondag bijvoorbeeld, dan doen we het natuurlijk niet. Dan houden we wel als jaarvergadering op de 11e. Maar Sint Maarten is dan de vrije chauffeur. Maar dat is eigenlijk al van de oprichting af. Dus, Heel gedang is een heel intensief verenigingsleven in Beek. Wie belangrijk is de vastelavondsvereniging? Ja, voor mij persoonlijk is het heel belangrijk, want ook dat staat in dat boekje goed gedacht. De vastelavondsvereniging is de enige vereniging waar eigenlijk een combinatie is van de harmonieën, de schutterieën, van de geluiden. Alles vind je terug in de vastelavondsvereniging. Dat is in geen één andere vereniging. Kijk, dat is de nieuwe harmonie, dat is de oude harmonie. Maar dat is geen combinatie waar ze samenkomen, dat kun je bij de vastelavondsvereniging. De schutterieën, dat is twee schutterieën, dat kun je bijeen bij de vastelavondsvereniging. Dat is twee geluiden, katholiek, protestant en vroeger ook nog, die Juden zeg maar die zijn er helaas niet meer. Maar ook dat is allemaal bijeengekomen in de vastelavondsvereniging. Dat was wel een voorwaarde van de vastelavondsvereniging, ja, dus om dat bijeen te krijgen. Ja. Maar schrijft er dan toe dat het verenigingsleven in Beek, in tegenstelling tot andere dorpen, zo intensief is? Heb ze daar mening over? Ik denk toch een stukje ook de betrokkenheid van de lui. De betrokkenheid, het wordt van generatie op generatie doorgegeven. Er is een bepaalde binding en ik denk ook dat dat door het verenigingsleven richtig broes hier in Beek. En natuurlijk, ja, we zijn een beetje afgesloten. Hè. Dus, het is een eilandje in Beek. Hè. Ja. De kunst er niet, als ze er niet meer zijn, kunst er ook niet. Dat klopt. Je moest er echt komen. En dat hield ook de Binds of Fijn. Dat zijn allemaal die Maasdorpen, Wassensuus, Urmend, Beek. Ja, neem ze maar op, Stevensweer, De Laak. Die hebben echt nog een goede verenigingsleven. En dat is in Beek altijd gebleven, dat is gewoon zo. Dus, Nou, het vastelavondseizoen, 25, 26. Ik ga ervan uit dat het programma verdig is. Wie is die intensiviteit om zo'n programma rond te krijgen? Wanneer begint je daarmee? Maar wanneer we beginnen daarmee, dat is meestal rond september. Dan komen we voor de eerste keer met het bestuur bijeen. En dan steek voor de cup bijeen en dan gaan we eens kijken wat gaan we komend jaar weer doen. We hebben natuurlijk ons vast protocol, maar dan gaan we ook kijken wie kunnen we dat weer vorm en cachet geven. Om daar ja, weer een schoon invulling te geven. Schoon prinsuitroeping, schoon kindermiddag. En natuurlijk ook weer de vastelavondsdag zelf. Om ja, het dorp levend te krijgen. Daar had ze het aan, Prins. Wie is dat een beetje geregeld? Wij regelt dat? Is dat alleen de Vos? Of, Nee, dat wordt binnen het dagelijks bestuur. Wordt dat besproken en besloten van ja, wij gaan voor dit jaar vragen om prinsenparen Beek te werden.
En dat wordt dan binnen het dagelijks bestuur opgepakt. Dat wil niet altijd zeggen dat de vos aan de deur stuit. Zal wel kennen, maar dat wordt binnen het dagelijks bestuur door EMS wordt dat opgepakt. En dan ook de vervolgstappen gedaan met de potentiële prinsenparen. Vroeger was het zelfs zo, dan pak je voor telefoon, toen had je nog een telefoonboek. Hè. En als er dan geen naam moest, dan pak je voor het telefoonboek. Ging gewoon in het telefoonboek kijken ze de dingen ze naar van, oh dat is wel een geschikte, dat is een geschikte. En zo ging dat vroeger, maar dat is niet meer. Dat is een telefoonboek, ja, we hebben dat nog. Ieder jaar muiten om je beste venje. Afkloppen, dat moet er nog niet. Nee, Hè? een prinsenpaar niet. Nee. Prinsenpaar niet. Zeg maar, we bestaan dit jaar 51 jaar, bestaat de vereniging. En voor gewoon nu in januari de 49e prins uitroepen. Dus moeten de 2 coronajaren hebben we nog ieder jaar een prins kunnen uitroepen. En eigenlijk zonder veel pien of moeite over aankloppen. Voor mij zal altijd drekprijs. 51 jaar, Pascal zei het. Je hebt hier de tand destijds doorstangen. Want we leven in een hele andere tijd. De vastelavondsbeleving is die ganz anders geworden. Ja, het is natuurlijk minder geworden. Kijk, wie ik erbij kwam in 85 ben ik bij de Raad van Elf gekomen, 86. Ja, toen had ze nog 10 cafés in het dorp. Ja, dan ging ze op de morgen alle cafés af, 10, 11 cafés. Ja, dat is niet meer. Dan hebben ze nu nog 3 cafés, zeg maar. Oostsoes, hier even bij de Maart en hier bij Aurora. Ja, dan moest ze het niet doen. Maar ja, het is wel, als ze hier de café inkomt, of in Oostsoes of bij de Maart, het is wel vooral even druk. Dus de beleving op zich is nog heel groot. En ook de jeugd blijft gewoon in het dorp hangen. Die willen niet naar die massaal fiesta. Dat kost allemaal een hoop geld. Ja, we kunnen dat betalen op vandaag. Hè. Ja, de Hollandse Laan, die jeugd. Ja, dat is. Overal een probleem, want die hebben zoveel interesses. Ja. Wie ligt dat hier? Nou, eigenlijk goed, mag ik voorstellen. Als we kijken naar activiteiten wat we weer zelf organiseren, wie veel jeugd er op afkomt, maar ook met de vastelavondsdag zelf, hoe in de cafés van alles te doen is, merk ik toch hoe de grote evenementen zijn, als het nu een Zittert, of een Remun, of een Venlo, of noem maar op is, Maastricht, dat de jeugd toch een eigen dorp blijft en hier een eigen dorp vastelavond viert. En ja, dat vind ik echt geweldig. Even tussendoor, nou, ik recentelijk had ik een interview met de mensen die het gauwstrekken deden. Ja. En dat waren een beetje altijd op de dinsdagmiddag. Ja. Dat is ook alweer veranderd. Ja. Wie kijkt je er zelf tegenaan? Nou, dat is heel soepel verlopen. Eerst wordt de vastelavondsvereniging die dat organiseerde. Maar dan komen ze aan de bak werk bekijken en dan hebben de gauwstekkers dat opgepakt. Die hebben een eigen vereniging van gemaakt. En ze moeten dat vasthouden wanneer ze dat het fijnste vinden. En je kan me ook voorstellen op zo'n dinsdag met vastelavond. Ja, dat is toch een lastige dag. En dus je kunt beter nog een zonnetje gaan, wat ze nu dus gedaan hebben. En we hebben gezien, afgelopen gauwstrekken, dat het ontzettend druk wordt. Ook heel veel kinderen weer erbij. Ja. Het kindergauwstrekken wordt formidabel, het touwtrekker erbij. Het wordt een formidabele middag weer. En het leeft weer, het gauwstrekken. Ja. Zoals we het vroeger ook gewoon op de straat. Ja, ik heb dat ook gemerkt en Ja. ook de mensen die eraan zaten heel enthousiast. Als ik dan naar de vastelavond ga, ik heb toevallig afgelopen vastelavond dat niet gefilmd. Maar in 2024 heb ik de opgave gans gefilmd. Dat heeft toen ook bij de streekomroep gedraaid. En wat mij opviel, het enthousiasme van de lui. En dat op de zondagmiddag, terwijl er op voorplaatsje bijvoorbeeld een Zittert ook een optocht is. En toch heeft dat toch wat te maken met dat intensieve verenigingsleven in Beek. Ja, zeker, maar de optocht hier is op morgen. Ja, sorry, dat vergis ik me. Maar dan maak je doen, laat dat maar rustig lopen. Ja. Want dat is namelijk de charme als een Ja. interview is. Nee, dat is ook zo. Dan mogen rustig foutjes in zitten. Maar kijk, dat is zo. Op de zon gingen de harmonieën. Ja. Of er zit er, of nog alleen, nu is dat niet meer alleen, maar wel, Ja. zit er. En op morgen komen die naar Beek. Ja, en ze blijven ook in het dorp. Want we moesten 's morgens her. Hoe kan ze nog zo'n goedkope glaas bier drinken als op het dorp? Ja. Hoe kan ze nog zoveel plezier hebben als op het dorp? Dat is gewoon zo. Ja. Daar hoeven ze niet buurt van te gaan. Ja. Echt niet. Wat ik net zag, de charme van een interview Ja. is dat ze dan zo. Ik kon dat soms vergissen. Ja, Ik ja. laat dat vrij Nee. doorlopen. Van mij helemaal geen muiten. Nu naar het programma. Ja. Wanneer gaat het van start? Nou, we gaan van start de tweede zaterdag van januari. Dan, dat is standaard vanaf eigenlijk van de oprichting. Weer open altijd op de tweede zaterdag van januari. Als nu hoogheden uit. We beginnen 's middags vanaf 11 op 4 met de Kengermiddag. Dat is altijd een hele schone middag waar Kenger komen optreden. Dat wordt geloot voor de jeugdraad van 11. En ook goed die loting komt het nieuwe jeugdprinsenpaar.
Aansluitend gaan we s'avonds door met de grote prinsuitroping over de nieuwe Eresopens bekendmaken. Het nieuwe seniorenpaar uitroepen. En natuurlijk ook het hoogtepunt van de avond bekendmaken en de uitroeping van het nieuwe prinsenpaar. Dus dat gebeurt allemaal zaterdag 10 januari 2026. Bij deze zit je al allemaal uitgenodigd. Kom naar de Zopense Tempel Ossehoes in Beek. Het wordt weer een fantastisch spektakel. Ja, en we hebben daar zaterdag ook Limburgs kampioen. Hè. Oh ja, niet te vergeten. Ja. Dus, we hebben de Limburgs kampioen nuchter vertrogheffer in huis. En ook niet te vergeten Zaterdag de Roepoepers. Ze zijn ook aanwezig. Ja. Dan hebben we ook natuurlijk diverse optredens van Beekse inbreng. En we maken er weer een grand showspel van, zoals de lui in Beek. Maar ook zeker erom gewend zijn dat het weer een spectaculaire uitroeping wordt. Ja, en daar hakst alleen op het programma wat ik net zag. En Beek is ook rijk aan mensen die in de zang en in de orkestwereld, maar ook in de harmonieën, heel veel betekenen. Hè? Ja. En dat komt ook weer in de vastelavond tot uitdrukking. Ja, dat klopt. Dat klopt. Op zelf, als nu op een bühne gestaan, hè? Ja, dit is gewoon, hè? Jarenlang, zelf met die Big Haarsboer op de bühne gestaan, maar natuurlijk ook Wiel Nakke, niet te vergeten, wat ons onlangs dit jaar ontvallen is, senator van onze vereniging. Hij heeft ook door gans Limburg rondgetrokken. Goeie tekstschrijvers hebben we altijd gehad. Tjus Stouder, ook een van de bekende namen, wordt ook veel voor Wiel Nakke geschreven, maar ook een van onze senatoren is. Het broers gewoon. Ja, de ons naam net de naam Biel Nakke aan. Ik heb al nog met me op het podium gestaan. Een hele bijzondere man, hè? Ja. Heel veel betekent voor Beek. Ja. Het was de laatste prins in 66 wie de oude Zoupensen zijn weggegaan, zeg maar, dat de laatste prins. En wie in 75 de Zoupensen weer zijn opgericht, waar Wiel natuurlijk weer erbij, hè. Hij was toen afscheidnemend prins. En is toen jarenlang bij de Raad van Elf geweest. En we hebben hem ook senator gemaakt van de vereniging. Ja. En we hebben hem dit jaar helaas moeten afgeven. We hebben een heel schoon dienst met hem gehad, ook in de kerk. We hebben hem fijn naar voren gebracht. Het was een prachtige dienst voor Willem. Dat heeft hij ook verdiend. Zeker. Ja, hulde aan Wiel Nakke, inderdaad. Maar was ik een keer verteld werden. Ja. Druk naar het programma. Wie gaat het weer, Pascal? Dus we hebben de zaterdag 10 januari de uitroeping van alle hoogheden. De dag daarna dan gaan we, trekken we rond samen met de Hofkapel dag en nacht. De ganse Raad van Elf. En dan gaan we de nieuwe hoogheden voorstellen nog aan de betere cafés wat we hebben. Dat is ook iedereen bij uitgenodigd. Dat trekken we lekker rond met muziek. In de cafés lekker glaasje bier drinken. Hoogheden werden voorgesteld. Dan gaan we, hebben we nog diverse andere activiteiten, verplichtingen, zoals het recepties bezoeken. Maar we gaan ook ieder jaar op ziekenbezoek. Dan gaan we de lui van Beek, die wat in de verzorgingshuizen zitten of hulpbehoevend zijn. En die wat zich aanmelden, die gaan we een bezoekje brengen. Dat vind ik zelfs een van de schoonste activiteiten. Dat hoort ook bij de vastelavond. Ook die lui verdienen dan een stukje aandacht te krijgen. Daar gaan we dan heen met een kleine afvaardiging van het bestuur en de hoogheden. Die lui waarderen dat enorm. Die krijgen ook altijd een nummer altijd met een lekker Beekse nonnenvat. Ja. Van Nathalie, de echte bekkerie, die nummer met. We hebben het gemeentelijk Prinsentreffen, daar gaan we heen altijd. Daar komen alle vastelavondsverenigingen van de gemeente Zittert Geleen bijeen. Dit jaar in Zittert is dat, op woensdag 28 januari. Dan hebben we op zaterdag 7 februari de grote prinsreceptie. Hoe ons nu hoogheden van 2026 gaan recipiëren. Dus daar zit je bij deze ook van harte uitgenodigd. En dan zit er een week voor de vastelavond. En dan begint voor ons de vastelavond eigenlijk op donderdag. Overal is dan het oud-wieverbal. Maar in de oude gemeente Bor hebben we weer traditiegetrouw op de donderdagavond onze eigen sleuteloverdracht. Dus dat is met de vastelavondsvereniging van Obbig, van Bor, Buchten, Houtom en die van Beeg. Dus dat is de aftrap van de vastelavond. Dan hebben we de sleuteloverdracht dit jaar in Bor. En dan vrijdags gaan we de school bezoeken, de Kingback, basisschool de Kingback, gezamenlijk met de Reube. Dan is er een kinderoptocht en dan is 4 dagen vastelavond in Beeg. Dan is aldag gaat het doen in de Beegte cafés, hoe we ook aldag present zijn. Vrijdagavond Aurora-bal, op zaterdag trekken we rond en is de rondgang, dan gaan we de hoogheden toe ophalen. 'S'avonds dan is het bal van dag en nacht, de nacht van dag en nacht, ons Hofkapel.
Op zondags is het pianobal, is het kengerbal 's middags. En s'avonds is ook door het Beegter Vastelovens concours. 's morgens is dan altijd de grote dag, de optocht van Beeg. Met aansluitend het Vooral nog even benadrukken, de optocht op maandag. Ja, ja. Vastelovens maandag, Ja. vanaf 11 op 2 de optocht. Dan neemt door een fout van een jong van Zitter ten dat het op zondag. Nee. Vastelovens maandag, de grote optocht van Beeg, vanaf 11 op 2. Dan ook aansluitend de prijsuitreikingsbal en s'avonds kroegentocht. En dan zien we weer aan de laatste dag van Vastelovend, dat is een Danzig. En dan gewoon weer dit jaar voor de 4e keer de Beekse binnenzitting organiseren. Maar in een gans nieuw jasje. Dus zit je nieuwsgierig, kom ook Vastelovens Danzig vanaf 11 op 3 naar de Zopanse tempel voor de Beekse binnenzitting. S'avonds gaan we nog lekker teken zingen. En dan gaan we aansluitend s'avonds de vlag neerrollen. Dan gaan we Franske verbannen. En dan zit de Vastelovend van 2026 helaas weer op. En dat woensdag gaan we toch nog even Ja. hier kijken. Hè? Nee, niet te vergeten, ook dat hoort erbij. We gaan schoonzichts ook nog eerst even naar de kerk. Ja. Want Eskruskolen hoort ook bij de Vastelovend. Wat kan feesten, dan kan je ook even naar de kerk gaan. En dan kunnen we ook nog daarna even een heringsje gaan bieden. Frank is als voorzitter en als oud-vors. Wie ziet zich de toekomst van de Vastelovend? Ja, wie nu uitziet, blijft het goed. Kijk, wie ik begon als voor, ik zeg 5, 86 of ja, begin jaren 90 begon ik als voorzitter met 11 man in de Raad van 11. Ja, 11 man, dat was juist eigenlijk de Raad van 11 wie er op meer plaatsen is. Maar nu hebben we een Raad van 11 van 27 man. Nee. Ja. Ik mag nu in januari, als de prins uit aftreden, de het toegezegd dat er bij de Raad van 11 gaat komen, morgen het 29e Raad van 11 lid binnen de vereniging kon installeren. Daar ben ik natuurlijk heel graag op dat we dat hier in Beek hebben. Ja. We hebben Bino een Raad, 3 keer een Raad van 11. Ja, laten we hopen. En ja, wat we nu nog zien, ook binnen de vereniging, is dat het lijf, ook binnen de Raad van 11, in verschillende leeftijden, van jong tot oud, pakken zich goed bijeen. En ik mag hopen dat we er nog jarenlang kunnen voorzetten hier in Beek. Ja, wat ook is, we hebben niet alleen een Raad van 11, we hebben ook een vereniging eromheen. Ja. Hè? We hebben 280 leden binnen de vereniging van de Zouwpensen. Dus iedereen in Beek die lid wilt weer, of die kan lid worden. Het was een luttel bedrijf van de steunste waar de Vastelovend in Beek met. Ja. Hè? En dan kan je hier naar de familie daar komen, die was gewoon overal welkom. Dat is allemaal, en dat is het sterke punt ook weer van Beek. 280 leden in Beek die dit Beek van Vastelovend steunen. Hoe zie je dat, hè? Ja. En ook een Raad van 11 van 29 man, Ja. ja, wie heet dat? Ja, als ik het Ja. enthousiasme zie, wie Geert dat vertelt, dan is de Vastelovend de week voor de komende jaren helemaal zeker. Laten we dat hopen, want wat onze intentie is, dat is er vanaf de oprichting. Weer maken de Vastelovend niet voor zelf, maar van en voor en door de gemeenschap Beeg. Dat is dus onze insteek. Dat is Vastelovend, Beeg, Paaphoven en Schipperskerk. Ja. Voor de ganse gemeenschap. Wat ik altijd vraag aan mensen die ik interview, van alle verenigingen die ik nog toe gehad heb, vooral, ik geef zomaar het laatste woord. Wat heb ik niet gevraagd? Ja, wat hebben ze niet gevraagd? Die hebben ze dus eigenlijk alles gevraagd. We hebben een beetje verteld wat dit jaar op het programma staat. We hebben een beetje verteld wie de vereniging ineen zit. Tot het gelukkig leeft. En dat we hopen dat we dat nog lang zo mogen voortbrengen in de komende jaren. Ja, en ik denk, we zijn er klaar weer voor een nieuw seizoen. Of Ja, of niet? en de Luc kregen nog allemaal de foldertoes. En wat vorig jaar weer nu is opgezet, de Zouwpens. Vorig jaar is er weer gelanceerd, vroeger door de voetbalclub, doet over het zelf. En dit jaar zijn we weer van plan om een Zouwpens te maken weer. Een Vastelovens gezetje. Een Vastelovens gezetje. Er zitten geen sponsors in of niks. Dat is ook een van de punten van onze Ja, goed. vereniging. We doen alles zonder sponsoring, we lopen de lu niet na. Het is allemaal, alles wat we doen is voor en door Beek en we doen het allemaal zelf. En ook ja, alle activiteiten wat we organiseren, die zijn altijd gratis. ja. We vragen geen entree, we vragen niks. En ja, we proberen dat op die manier hoe we inkomsten kunnen genereren door als vereniging boeten het seizoen links en rechts ons handjes uit te helpen om de kast te spekken. Proberen weer de Vastelovend zo hier een beetje in stand te houden. En wie Frank zei, verlopen ook niet langs de deuren voor donateursacties, loterieën, nummer op allemaal. Is er allemaal niet. En ook ja, zo'n uitingen wie folders die gewoon komende week de deur uit. Wordt hoes aan hoes bezorgd in Beek. Daar stuit weer in wat ze de komende Vastelovend kunnen verwachten. Ons nieuwe motto voor 2026 staat ook op, we hebben nog niet benoemd. Ja. Dit jaar zien we weer het gans voor ons. Motto 2026 van de Beegter Vastelovend in Beek. Ik had het al geplaatst in Studio Grevenbeek, het motto. Maar wat me opviel,
wie ik hier naar binnen kom in Aurora. 2 mensen in vol ornaat. Ja. Dat had ik nog niet verwacht. Ja. Te gooi of niet? Hè? Ik heb dat dus werkelijk gevraagd, of we dan doen alles in tenue. Ja, zeker zit er, zeker. Ja, Ja, zo zit er in één, hè. En dat voor 20 minuten daar. Ja, dat maakt niks uit. Maakt niet uit. Christelijk dag, Nee. we kan zo doen. Ja, dat zit erin. Mijn mama had altijd gezegd, zo wie du komst gegangen, zo wirst du auch empfangen. Hey, Dus- hier is de... Wacht ik motto, nee, dat ook leuk om af te sluiten. Ik wil je bedanken voor dit gesprek. Geen Heel gedaan. veel succes met het komende vastelavondseizoen. En hopelijk tot ziens. Ja. Goed zo, dankjewel. Gezondheid. Gezondheid. Gezondheid.